Jesus for this afternoon. Dank u zijn allemaal hier voor u gekomen, Jezus. To worship and to adore them. Om u te aanbidden, om u te loven. All the honor, all the glory go to the Lord. Alle eer en alle glorie is voor u, Jezus. Not me. Niks van onszelf. With the power of the gospel. Maar met de kracht van het The power of the evangelie. Spirit. Met de kracht van de Heilige Geest. It's here. Het is hier. The Bible says in the book of Galatians chapter 1 verse 1 and 2. De Bijbel zegt in het boek van Galatiën 1 en vers 1 en 2. Paul say. Apostel Paulus zegt. Apostle Paul say it's not by men. Apostel Paulus zegt het is niet in de kracht van de mens. It's by the will of the Son of the Father. Het is in de kracht van de wil van de Vader. Who raised me from the dead. Wie mij heeft opgewekt van de dood. And my brethren. En mijn broeders en zusters. Praise God. Halleluja. Alle eer aan de Heer. My name is Elton Jansen. Mijn naam is Elton Jansen. En ik Zoraida Jansen. I am almost I am 62 years old. Ik ben 62 jaar oud. 45 years ago I came to Holland. 55 jaar terug kwam ik hier in Nederland. 45 years. 45 jaar geleden ben ik hier in Nederland gekomen. I came here for get some study and like that. Ik kwam hier om te studeren. But bad company. Maar ik had. Lose everything. Ik had. Wat had jij? Bad company. Hey, slechte vrienden. Lose everything. Ik heb alles kwijtgeraakt. Seems like the prodigal son. Omdat ik hetzelfde als een verloren kind. Far in the far country. Ver in de stad. Alone. Alleen. Eenzaam. Alleen. Niemand met mij. Niemand met mij. Nobody with me. Geen huis. Geen huis. No home. Cocaïne. Ik gebruikte cocaïne. Alcohol. Lose everything. Ik ben alles kwijtgeraakt. Hé, welkom zus. Zuiderpark Den Haag was my home. Zuiderpark in Den Haag was mijn huis. For many years. Voor vele jaren. Praise God. Alle eer aan de Heer. Dank u wel voor het regen. I go to rehab, all kind of rehab in Holland. Ik ben daar hoe heet het? Rehabilitatie. All kind of rehab in Holland. Alle soorten rehabilitatie hier in Nederland. When I come out, worse. Maar ik kwam slechter eruit. Still on the road, no house. Stil nog steeds was ik zonder huis. My children don't want to hear nothing far from Mijn me. kinderen wilden niks van me horen. Then one day I smoke in a crack house. En toen belandde ik in een crackhuis. And there come a friend to me and give me a flyer. En er kwam een vriend en die zei, ik geef je een flyer. And he said to me, I said to him, what happened to you? You're looking good. Ik zei tegen hem, het lijkt net of je er goed eruit ziet. He said to me, the power of Jesus Christ. Hij zei de kracht van de Heer Jezus Christus. En vanaf die dag wil ik Jezus in mijn leven. En sinds die dag wilde ik alleen maar Jezus Christus. Since that day I want to have Jesus. Sinds die dag wou ik alleen maar Jezus Christus. I began to look for Jesus. Ik kijk alleen naar Jezus. Because omdat nobody can help me, no man. Niemand kon mij helpen, geen Even mens. my family don't want to see me. Zelf mijn familie kon mij niet helpen. But when they know Jesus, maar toen ik Jezus leerde kennen, I come in other strongholds. Kreeg ik nog een zwarte band. Jail in, jail out, jail in, jail out. Years in jail. Gevangenis in, gevangenis uit. Years in jails. Hey, ja. But I had the Bible. Maar ik heb de Bijbel, schrik niet voor het I had the Bible. Ik heb de Bijbel. My last year in the jail.
Hey, vele jaren in de gevangenis. My last year in jail. Mijn laatste jaren in de gevangenis. Toen heb I get the revelation. God come to me and speaking to me. Ik heb de openbaring gekregen dat de Heer kwam en sprak met mij. My last year in jail, I was in another country. Mijn laatste jaar in de gevangenis was ik in een ander land. God tell me, I sent you back to Holland. God zegt tegen mij, ik stuur je terug naar Nederland. Me go to Holland, what I have to do in Holland? No money, nothing. Ik dacht, wat ga ik terug naar Nederland doen? Ik heb geen geld, ik heb geen huis. But when my jail time finished, I come back to Holland. Maar toen mijn gevangendagen afgelopen was, kwam ik terug. But I come full with the word. Maar ik kwam vol met het woord. Full with power. Vol met kracht. I go anywhere with my Bible. Ik ging overal met I mijn speak Bijbel. anywhere about Jesus. Ik ging overal I praise spreken His over name. Jezus. Ik spreek over Jezus. And then I remember. En dan herinner ik me. All my life I remember what Paul said in Galatians 1. En mijn hele leven. Chapter 1, verse 1 and 2. En mijn hele leven dacht ik aan. It's not by the will of man. Wat apostel Paulus sprak in Galaten 1 en vers 1 en 2. Was not by the will of man. Het is niet bij de kracht van de mens. Don't Het is keep niet bij me de wil down. van de mens. I was slave from the man. Ik was een slaaf van de mens. I don't know what to do. Ik wist niet wat te doen. But when I got the word, Maar toen ik het woord ontving. when I studied the word, Toen ik van het woord sprak. when I separate myself, stay home, Toen ik mezelf met de Heer zag. meditate in the word, En ik heb in de dag en nacht in het woord Day and gemediteerd. Dag en nacht. I can tell you, something happened in my life. Ik kan je vertellen, iets gebeurde in mijn Ik heb een leven. huis in Delft gekregen. Ik heb hier in de Delft een I huis looking for a gekregen. church. Ik heb een kerk I don't gekregen. can find any church. Ik kon geen kerk vinden. But I had Jesus. Maar ik heb Jezus. I was so powerful. Ik was I vol did met a de church. kracht. I don't can find a church. Ik kon geen kerk vinden. Nobody can show me a church. Niemand kon mijn kerk And wijzen. one time, En in één keer. I saw two guys from Africa. En ik zag twee Afrikaanse heren. They tell me to go to a church by the preach there. Zij vertelden mij, ga naar een kerk. Then since that time, something happened. Sinds die dag is er iets gebeurd. I feel closer to God. Ik ben dichter bij de Heer Something gekomen. happened. Iets is gebeurd. I meet new people. Ik heb nieuwe mensen New ontvangen. family. Nieuwe familie. People who love me. Mensen die van me houden. Praise God. Halleluja. Alle I eer aan de close Heer. myself in home. Ik heb mezelf weggesloten, opgesloten met de Heer in het huis. Because holiness is when you close yourself. Want heiligheid is wanneer jij je apart zet voor de Stay Heer. home. Blijf huis, Read your thuis. Bible day and night. Lees je Bijbel dag en nacht. Let the word get life in your life. Dat is het woord die tot leven komt. When I go to the church, Toen ik naar de kerk ging, something happened. iets is met mij I gebeurd. come home. Ik kom thuis. I see something happen. Ik zie dat iets is met mij gebeurd. I call the pastor. Ik belde de pastor. The pastor tell me, oh, something happened. I want to meet you. Hey, de pastor vertelde hem, iets is met jou gebeurd. Then the church come close to my house. En de kerk was dicht bij mijn I huis. say, praise God. Ik zei alle eer en glorie. 1 minute from my house to the church. 1 minuut van mijn huis. Praise God, the pastor has said. Alle ere. Glory to God. Glorie voor onze pastor. You guys see this man Halleluja. there? This man come to pack me home. Onze pastor. Come to my house. Pastor Ascent kwam bij mij Talk thuis. to me. Hij sprak met mij. Give me good feeling. Hij gaf me goede gevoelens. I feel my own. I see, oh, thank God, this man come in my house. Ik dankte de Heer voor deze pastor. Dat But it's degene kwam. not easy. I got a lot of battle. Maar het is niet makkelijk, want ik heb verschillende strijd. But I see the glory of God. Maar ik zie de glorie van de Things in Heer. my life change. Mijn leven is My veranderd. children come back to me. Mijn kinderen zijn My terug naar family come mij. back to Mijn me. familie is I terug. got a nice house. Ik heb een mooie I huis. got a beautiful wife. Hey, ik
Praise God. Halleluja. Santo. Praise God. Alle eer aan de Heer. I can tell you Ik kan je vertellen what God did in my life. wat God in mijn leven heeft gedaan. Powerful. Is krachtig. Because the way I speak, Want de manier hoe ik spreek. I don't have to study the word. Ik hoef niet het woord te But studeren. when I come, make myself to give God a chance to speak. Want wanneer ik tot de Heer kom, dan laat ik de Heer tot mij spreken. Then I know God is with me. Dan weet ik dat de Jezus met mij is. I praise God that Ik geef alle eer aan de Heer. Pastor Racent and his wife En Helena. ook ik Praise dank de God. Heer voor het leven van Pastor Because Racent en they Pastor gave me Helena. good feeling. Want hun hebben mij die I see mooie God gevoelens in them. teruggegeven. I see God in them. Ik zie God in hun. And I see after all of the battle. Ik zie ook al die strijd. As a good Christian, you need to have battle. Als je een goede christen Because it is bent, in a moet je war. strijd hebben. Because we are in a war. Want het is een strijd. You are a soldier. Je bent een soldaat. I come like a general. Ik kom als een Strong man down. om de sterke man I naar we come beneden and te tell you to brengen. put the strong man Halleluja. down. We brengen hem naar The beneden. power of the gospel. De kracht van het The power of evangelie. the Holy De Ghost. kracht van de Who Heilige lives in me. Geest. Hey, die I leeft in can stand ons. here. Shakalama Full soko. anointing. Hey, Full with hey, power. hey, kijk, Because gevuld met kracht. my destiny helper. Want ik heb mensen die I mij have a helpen. good destiny helper. Ik heb mensen die mij kunnen We have a helpen. good destiny helper. Wij hebben mensen die ons met ons Show us the helpen. way. En die ons de weg wijst. Who have the patience with us. Oh, die geduld met ons hebben, want we zijn niet makkelijk. Why zijn niet we're not easy. We're not easy. But praise God. Alle eer aan de Heer. Glory to God. Alle glorie aan de Heer. Not from ourselves. Het is niks van ons. All the honor and glory. Alle glorie aan To de him. Heer. Aan de Heer Jezus Christus. Come on, Stacha. Hey, Yarabadoto. Hey, wanneer een vrouw When a in woman, kracht staat, is omdat aan een man hallelujah. heeft die weg gedaan voor de vrouw. Ja? When a woman stands and a man by his side, because De man. God gives the man always a woman to sustain them. Hey! Halleluja. Halleluja! Halleluja! Alle vrouwen, alle heren aan de heren! All the glory, all the honor and glory to the woman. Hey, we zijn niet makkelijk, vrouwen! Oh, we're not easy, Ja. woman. God bless your womb! God bless your womb! Every Hallelujah. woman here, God bless you all. It's not by pain, but it's because God has said you have to. Yes. You have to do it. Yes. Today is the day. Change gonna be Yes. in your life. Yes. Change gonna come in our life. Yes. It's because of our testimony. Yes. It's because of our testimony. Yes. It's because of our testimony. Glory to God. Oh, we're gonna give the Lord the glory. Oh, we're all the gonna honor, take all the it. honor, glory, and We're the gonna God. break the All the strong honor, of glory, and God. It's Hallelujah. not by power. It's not by man. It's by the power of the Holy Spirit. Oh, yes. Amen. Hey, Oh. het was niet makkelijk in deze wereld. Yeah. Hey, makkelijk was ik niet. Deze wereld moest teruggeven aan de Heer, want ik ben van de Heer. I was not easy in this world because all those things happened to me, but praise God, I am here to testimony to you guys. It's because we are of the Lord, all God Almighty. Oh, we are sent by the And Lord. we are here in this world, but this world, we don't belong to you. Oh, wij behoren niet aan de You have to wereld. give Jesus back. Wij behoren aan de Jezus Christus. Ja. The atmosphere is changing. Oh, ja, look, kom bij elkaar. Ja, That's church. zeker. We stand upon the Mount Zion. Oh, Santo, yes. Oh, shakara ba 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 setere ba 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 ba. Yes. Oh, er is kracht. Laten we opstaan. Er is Laten we power. opstaan. Jullie hebben kracht.
naar deze wereld, deze There is power grondwegen. in the word. Wij zijn hier met kracht There is power in gekomen. the... Om elke muur daar, die de Everyone, mensen van zo, everyone. we breken het down. Everyone. We breken ze. We pull them down. We breken We ze. pull them In down. de naam van Jezus. Oh, we pull them down. De kracht van bevrijding. Oh. De kracht van verlossing. Oh. Het bloed van Jezus is nu aanwezig. Yes. Ja. The power of the Holy Ghost. Laten wij de mensen vertellen wie Jezus is. Jezus heeft mij verlost. Jesus Christ deliver me Hey, from from cigarettes. cigarette, Hey, from casino. from casino, Hey, from, you know what? I was the second woman ever married man for 20 years. Oh, my God. ik had Hey, relatie it's not a shame. It's not a shame because it's the power of the Lord that came to me and loosed me. Oh, Hey, yes. there is power in the name of Jesus to loose you, to loose you from any bondage. Oh, yes. From any bondage. Don't be ashamed of your testimony because the devil knows who is standing here. Oh, yes. And The devil it's weet wie because hij by staat. the power of Jesus, be loose. Be loose of your own will. Yes. Be loose of your own will. I was loose. You know what? I'm not ashamed. I'm laughing against the enemy because I'm free. Yes. Because I'm Ik ben free vrij. Ik ben niet bang. Ik from ben any vrij. witchcraft. Witchcraft. Ik ben vrij. Hey, Mijn hele familie was in voodoo. family serve the devil, the witchcraft My family powers. serves the Hey, voodoo. let them be The destroyed and voodoo. be rebuked. I was against delivered them. from the voodoo. Because the deliverer is here. Yes. The deliverer is here Yes. to clean your way, Yes. to make you a new woman, a new man. Yes. Ah, Yes. there is power. Just give your life today to Jesus. No depression Hallelujah. anymore. No Glory to God. stress. We thank you. No Yes. poverty anymore. No poverty, no shame. Glory to God. We thank you. Thank We you. give Jesus all the glory in this Thank day. you, We Jesus. love you, brothers and sisters. Yes. Let we come and take the souls from the enemy because that's why we are here. Glory to God. Thank you. We love you. God bless you all. God bless you all. Amen. Amen. This is the day that the Lord has made. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt. We are here for Jesus. We are here for Jesus. We zijn hier voor de Heer Jezus. We have heard the testimonies. We hebben getuigenis gehoord. Please, where our names are mentioned, En waar onze namen ook worden genoemd, please put Jesus there. zet daarvoor in de plaats Heer It's Jezus. not about Hyacinth. Het gaat niet over hij, It's not het about Helena. gaat ook niet over But Helena, the Spirit of God. maar over de geest van It's God. about Jesus Christ. Het gaat over Jezus Christus. Why are we here? En waarom zijn we hier? Because we want to bring good news Omdat we namelijk het goede nieuws willen brengen. to the neighborhood Aan onze buren hier, in this Delft city. hier in Delft. And the good news is about Jesus En Christ. het goede nieuws gaat over Jezus I want Christus. you to know En ik wil dat je that weet in the beginning, dat in het begin God has close relationship with man. dat God een goede relatie had met de mens. He created man En hij maakte de mens to relate with them. om samen met hem te zijn in een relatie. Unfortunately, Maar helaas man became very, very disobedient, maar de mens werd ongehoorzaam. and they sinned against God. En ze zondigden tegen God. Now, that relationship was cut, En daarom werd die relatie afgesloten. but the love of God remains. Maar de liefde van God die bleef. And God has another plan En God had opnieuw een nieuw plan to gemaakt. restore that relationship
om die relatie te herstellen with man. met de mens. And that is how we are here today En daarom zijn we hier vandaag to talk about a man that he sent om te spreken over een man die hij heeft to gestuurd. restore that relationship. Om die relatie weer te herstellen. And that man is Jesus Christ. En die man is Jezus Christus. And no other person. Geen andere persoon. He went to the cross En hij ging naar het kruis just to restore us. om ons te herstellen. And before he went to the cross, En voordat hij naar het kruis ging, in John 14, zien we in Johannes 14, from verse 1 vanaf vers 1 to 6, tot vers 6. the disciples were wondering, where are you going? En de discipelen die vroegen zich af, waar ga je heen? And Jesus was telling them, En Jezus die vertelde aan hen, I'm going to a place. ik ga naar een plek. He said, if you believe in the Father, believe in me. Hij zegt, als je in de Vader gelooft, geloof dan ook in mij. I'm going to a place to prepare a place for you. En ik ga naar een plek toe om een plaats voor jullie voor te bereiden. And that's where I expect you to be too. En hij zegt, ik verwacht dat jullie ook daar naartoe zullen komen. And Thomas was asking him, En Thomas die vroeg aan hem, which way? Where are you going? wat is de weg daar naartoe? Waar ga je heen? In verse 6, En in vers 6, Jesus said, daar zegt Jezus, I am the way, ik ben de weg, I am the truth, ik ben de waarheid I am the life. en ik ben het leven. He did not say I am a way. Hij heeft niet gezegd, ik ben een He weg. said the way. Maar hij zegt, ik ben de weg. He said I am the truth. Hij zegt, ik ben de waarheid. He said I am the life. Hij zegt, ik ben het leven. So which way? Dus welke weg? There are many ways. Er zijn vele wegen. People think there are many ways to heaven. Mensen denken dat er vele wegen zijn naar de hemel. But Jesus said, I am the way. Maar Jezus zegt, ik ben de weg. So it means that it's only Jesus Christ is the way to the Father. Dus het betekent dat alleen Jezus Christus de weg is naar de Vader. Jesus Christ is the way to heaven. En Jezus Christus is de weg naar de hemel. Jesus Christ is the way to peace. En Jezus Christus is de weg naar vrede. If you are looking for peace, Als je op zoek bent naar vrede, we have the Prince of Peace. dan hebben we de vredevorst. That is Jesus Christ. Dat is Jezus Christus. He gives peace, Hij geeft vrede. and which nobody can take away from. En niemand kan die vrede van jou wegnemen. He is the one that gives freedom. That's the way to freedom. En op dezelfde manier geeft hij de weg naar de vrijheid. We've had a testimony En we hebben net gewoon een getuigenis of gehoord. how God had delivered our brother Hoe God onze broer heeft vrijgemaakt. and our sister. En onze zus. Why? En waarom? Because they found the way. Omdat ze namelijk de weg vonden. They found Jesus Christ, Zij vonden Jezus Christus. which is the way Die de weg is to freedom. naar de vrijheid. So they are free Dus zij zijn bevrijd. because of the way. Vanwege de weg. The question is, En de vraag is. which way do you want to go? Welke weg wil jij gaan? Do you want to escape alcoholism? Wil je van ver vandaan wil je ontsnappen aan alcohol? Are you looking for a way to get out of depression? Zoek jij een weg uit vanuit je depressie? Are you looking for a way to get out of oppression? Zoek je naar een uitweg van depressie? That way is Jesus Christ. Die weg is Jezus Christus. He is the way. Hij is de weg. Now Jesus says again, En dan zegt Jezus opnieuw, I am the truth. hij zegt, ik ben de waarheid. Now, which truth is he about? En welke waarheid heeft hij het dan over? Jesus Christ manifests God in the word, in his word. Jezus Christus laat God zien in het woord. Because in John 1:1, Want in Johannes 1 vers 1, he said, in the beginning was the word, hij zegt, in het begin was het woord. and the word was with God, En het woord was met God. and the word is God, En het woord is God. and the word became flesh, En het woord werd vlees. and the world could not understand him. The world cannot understand him. En de wereld kon hem niet begrijpen. So Jesus Christ Dus Jezus Christus is the truth. is
is de waarheid. All the prophecies in the Old Testament Alle profetieën in het Oude Testament has been about Jesus Christ. gaat over Jezus Christus. So he fulfills those prophecies. En hij vervulde die profetieën. That's why he is the truth. En daarom is hij de waarheid. And why is he the truth? En waarom is hij de waarheid? Because he is the hope we have. Omdat hij de hoop is die wij hebben. Without Jesus Christ, we are hopeless. Want zonder Jezus zijn we hopeloos. Don't let anybody fool you. Laat niemand je iets anders Don't let vertellen. any religion fool you. Laat geen andere religie iets anders vertellen. Jesus Christ is the hope of the nations. Want Jezus Christus is de hoop van de natie. Jesus is the hope for Delft. En Jezus is de hoop voor Delft. Jesus is the hope for all the students in Delft. Jezus is de hoop van de studenten in Delft. All the people living here around us, En de mensen die om ons heen hier wonen. hear the word of Jesus Christ. Hoor het woord van Jezus He Christus. said, I am the way. Hij zegt, ik ben de weg I am the truth. en de waarheid. There is no other truth except truth in Jesus Er Christ. is geen andere waarheid dan de waarheid in Jezus. When Jesus said it's the truth, Wanneer Jezus zegt het is de waarheid, it means that he is love. dat betekent dat hij liefde is. You cannot define love En we kunnen geen definitie geven aan because liefde. God said God is love. Want de Bijbel zegt dat God de liefde is. So Jesus Christ is love. Dus Jezus Christus is liefde. And he has shown it on the cross. En hij heeft het laten zien aan het kruis. He died Hij is gestorven because of us, vanwege ons. because of me, Vanwege mij. because of you, Vanwege jou. because of people in this neighborhood. Vanwege de mensen hier. die Jesus ons heen. died for all of us Jezus is voor ons allemaal gestorven. because he is the true Son of God. Want hij is de echte zoon van God. And he is God. En hij is God. And he remains God. En hij zal altijd God He blijven. cannot be replaced. Hij kan niet vervangen worden. He is the truth. Hij is de waarheid. He is the truth to fulfilling our destinies. Hij is de waarheid wat vervult onze bestemmingen. And the Bible says again, En dan zegt de Bijbel opnieuw. Jesus said, I am the life. En Jezus zegt, ik ben het leven. It means without Jesus Christ, there can be no life. Dus het betekent, zonder Jezus is er geen leven. It's about eternal life. Het gaat over het eeuwig leven. We live here now. We leven nu hier. Where do you go tomorrow? Maar waar zal je morgen heen Do gaan? you know what is going to happen tomorrow? Weet je wat er morgen gaat gebeuren? If you die today, where are you going? Als je sterft vandaag, waar ga je dan heen? Jesus said, if you come to me, I am your life. En Jezus zegt, als je naar mij toe komt, ik ben je leven. I am holding your future in my hand. En ik hou jouw toekomst in mijn hand. He is the life. Hij is het leven. So, and he is alive in you and he is alive in me. En hij leeft in jou en hij leeft in mij. I am throwing a question today. En ik vraag je iets, ik geef je een vraag. Look at your life. Kijk naar je leven. Listen to testimonies. En luister naar getuigenissen. The light of God, Jesus Christ, has been shining in the life of brothers and sisters. Want het licht van Jezus schijnt in het leven van broeders en zusters. Which problem are you facing right now? Welk probleem heb je op dit moment? What are you going through right now? Waar ga je doorheen op dit moment? What is going over your head? Wat gaat er buiten jou? Wat gaat er over jou heen? Are you confused? Ben je verward? You don't know where you're heading to. Of je weet niet waar je naartoe gaat? You don't know what the life holds in your life today. Je weet niet wat het leven inhoudt voor jou. But somebody says, Maar iemand zegt, I am the way. ik ben de weg. I am the solution. Ik ben de oplossing. I am the solution. Ik ben de oplossing. I show you the way. Ik laat je de weg zien. The escape route. Ik laat je de route zien te ontsnappen. The escape route. Ik laat je de weg zien om He te said, ontsnappen. come to me. Hij zegt, kom naar mij. All you that are heavy laden. Al diegenen die zwaar beladen And I zijn. will give you rest. En ik zal je rust So geven. Jesus gives rest. Dus Jezus geeft rust. He's been asking, En hij vraagt, why are you far away from me? waarom ben je zo ver van mij vandaan? Why are we so ignorant? En waarom denken we gewoon niet na I over can dingen? offer you what the world cannot offer you. Maar ik kan je iets geven wat de wereld je niet kan geven. And every day you cry in your rooms. En misschien huil je elke dag in je kamer. But I am closer by than you think. Maar ik ben dichterbij dan je denkt. You only needed one thing. Maar je hebt maar één ding nodig. Come to me. Kom naar mij toe. Come to me. Kom naar mij toe. I am the way. Ik ben de weg. I am the truth. En ik ben de waarheid. And I am the life. En ik ben het leven. Don't look any other way. Kijk
kijkt niet naar een andere weg. I am the way. Maar ik ben de weg. He says, En hij zegt. Bible talks about freedom. De Bijbel vertelt, ze hebben het over de vrijheid. He said, him whom the Son is set free En dan zegt hij, wie is vrijgezet. is free indeed. Is echt vrijgezet door de Zoon. What can I do En to wat kan ik doen come to Jesus? om naar Jezus toe te komen? What do I need to do? Wat moet ik doen om naar Jezus toe te komen? Do I need to perform any ritual? Moet ik een bepaald ritueel doen? You have nothing to do. Just surrender yourself to Him. Je hoeft absoluut niks te doen, alleen maar jezelf over te geven aan He will Hem. pick you up. Hij zal je oppikken He will cleanse you. en Hij zal je reinigen He will nourish you. en Hij zal je voeden. If Jesus can forgive all our sins on the cross, Als Jezus onze zonde aan het kruis kan vergeven, He has given us that power heeft Hij ons die kracht gegeven. because it's the way to forgiveness. Want het is de weg naar de vergeving. What are you holding in your heart En wat houdt je in je hart? that you are not free from? Dat je niet vrij van bent. Jesus says, Jezus zegt, come to me. kom naar mij toe. I will take care of you. Ik zal voor je zorgen. So anybody hearing my voice today, Dus ieder die mij hoort vandaag. wherever you are hearing my voice today, Als je mij hoort vandaag. look for a place. Zoek dan naar een plek. Surrender yourself to Christ. En geef jezelf over aan Christus. Just say, Jesus, come into my life. En zeg, Jezus, kom in mijn leven. Forgive all my sins. En vergeef al mijn zonden. All the things I've done ignorantly. Al de dingen die ik onbewust heb I gedaan. want to follow you. Ik wil u volgen. I want to see that road. Ik wil die weg zien. I want to be cleansed. En ik wil gereinigd worden. I don't want to live like this anymore. Ik wil niet meer zo leven. I don't want to be lonely En anymore. ik wil niet meer eenzaam zijn. I need your companionship. Want ik heb uw Because gezelschap you have nodig. restored the relationship with our Father. Want u heeft de relatie met onze vader hersteld. I want you to bring me back home. En ik wil dat u me thuis brengt. Come into my life. Kom in mijn leven, Heer. So if you're also here today Dus als je hier bent vandaag. and you want to say that word, En je wil dat zeggen. this place is free for you to do that. Dan is dan deze plek vrij om dat te doen. If you're at home right now hearing my voice, Als je thuis zit en je hoort mijn stem. just raise your hand and say, Jesus, come into my life. Steek dan je hand op en zeg, Jezus, kom in mijn Take leven. care of my life. Zorg voor mijn leven. He will do so. En hij zal het voor je doen. In case you are looking for a place to do that, En als je op zoek bent naar een plek om dat te doen. there are many pastors around. Er zijn vele voorgangers There hier. are many Christians Er around. zijn vele christenen hier. There are people around you can ask. Er zijn mensen om je heen waar je het aan kan I vragen. really want to surrender to Jesus Maar ik Christ. wil echt mezelf overgeven aan Jezus. Please help me. Help me dan. There are a lot of them around you, Er zijn een hoop mensen om je heen. and they will help you. En ze zullen je helpen. In Jesus' name. In Jezus. Let's clap for Jesus. Dank voor Jezus. He is the reason why we are here. Hij is de reden dat we hier zijn. As I invite the choir to just sing the song. En we zullen het koor uitnodigen om opnieuw te gaan zingen. Beëindigen.